Het kabinet is gevallen en dat komt voor velen niet als een verrassing. Ze hebben nooit normaal kunnen doen, dus het was te verwachten. Uiteraard hebben we het over wat de kabinetsval voor Zeeland betekent. En verder in deze uitzending. Eindelijk ook hier een Flixbus. Een daling verwacht van het aantal banen in Zeeland. Goedenavond. Het beheerst het nieuws al de hele dag. De PVV stapt uit het kabinet. Zojuist was premier Schoof bij de koning om het ontslag van het kabinet aan te bieden. Maar wat betekent dat voor onze provincie? Verslaggever Marcel de Kranen peilde de meningen. Bij de laatste Tweede Kamerverkiezingen stemden de meeste Vlissingers op de PVV. Wat vindt men in Vlissingen van de val van het kabinet? Kloten. Ja, waarom? Nou, ze wouden iets doen, maar iedereen werkt tegen. Tegen wie? Tegen Wilders of tegen het kabinet. Vind ik tenminste, laat ik het zo zeggen. Dus Wilders heeft wel gelijk, vindt u, dat hij de stekker eruit trekt? Ik denk het wel. Wie schuld is het, vind jij? Op het moment van nu dat het vandaag gevallen is wel echt Wilders. Met dat hij gisteren eigenlijk alleen maar heel veel hoopte en wou, maar eigenlijk niet echt met concrete plannen kwam met echte veranderingen. Dat hij dus nu zegt van nee, oké, daar ben ik er klaar mee. Ligt het wel echt, vind ik dat het aan hem ligt van dat nu het kabinet gevallen is. Ze hebben nooit normaal kunnen doen, dus het was te verwachten. Maar is het goed dat Wilders de stekker eruit trekt of niet? Ja, ik weet het niet. Ik heb geen mening over. Was u wel pro-Wilders? Ja, hij had goede standpunten, dat wel. Ook in het Abdijcomplex, het politieke hart van Zeeland, is de val van het kabinet natuurlijk het gesprek van de dag. Maar de zaken gaan ook weer gewoon door. Kijk, de eerste reactie die mensen altijd hebben is, oh, leidt dit nou niet tot stilstand? En ik denk dat de eerlijkheid gebiedt te zeggen dat dit niet tot stilstand hoeft te leiden op het moment dat de Kamer nu gewoon zijn verantwoordelijkheid neemt en gewoon doorgaat met die dingen die nu eenmaal van belang zijn. De stikstofaanpak, de aanpak van migratie, de woningbouw. Al die dingen die van belang zijn voor Nederland en dus ook voor Zeeland, die moeten gewoon door. Die kunnen ook eigenlijk gewoon door. Nou, dan gaan we onderweg naar nieuwe verkiezingen. En nieuwe verkiezingen bieden ook weer nieuwe kansen om in het belang van Zeeland weer dingen daar op tafel te leggen in Den Haag. En te zorgen dat die dingen ook in het belang van Zeeland gebeuren. Nou, het kabinet is gevallen, hè? Ja. Wat vindt u ervan? Ja, dat was te voorzien, dacht ik zo, toch? Had u op Wilders gestemd de laatste keer? Eerlijk gezegd? Ja. Het kabinet is gevallen, wat vindt u ervan? Heerlijk, geweldig. Die fascisten moeten we niet in ons land. Nee, geen PVV meer bedoeld? Fascisten, alstublieft. Wat gaat er gebeuren nu? Nou, ik hoop dat Denk wat meer stemmen krijgen, onder andere. En gewoon een links kabinet. Vandaag stond de Mexicaan voor de rechtbank die september vorig jaar zwaar gewond raakte bij de schietpartij op de Vizodeweg in Vlissingen. De schietpartij waarbij de 28-jarige Ricardo uit Goes om het leven kwam. De Mexicaan stond vandaag terecht voor de smokkel van 270 kilo crystal meth. Mercy Kamermans volgde die zaak bij de rechtbank in Dordrecht. Ja, Mercy, vandaag ging het alleen over de drugssmokkel, maar beide misdrijven hebben dus met elkaar te maken. Ja, dat werd wel echt duidelijk vandaag. Want op dat landweggetje waar Ricardo werd doodgeschoten en de Mexicaan zwaar gewond raakte, zijn ook hun telefoons gevonden. En uit chatgesprekken blijkt dat zij al maanden bezig waren met een lading stenen die naar Middelburg vervoerd zouden moeten worden. En tussen die stenen zat dus die crystal meth. Laten we even kijken hoe dat toen allemaal ging in september. Op 4 september vorig jaar ontdekte douane 270 kilo crystal meth in de haven van Rotterdam. De waarde 2 miljoen euro. De container met stenen heeft als eindbestemming een detacheringsbedrijf in Middelburg. De volgende dag, 5 september, hebben de 50-jarige Mexicaan en de 28-jarige Ricardo uit Goes een afspraak op de Vizodeweg in Vlissingen over de onderschepte partij crystal meth. Waarom er wordt geschoten weten we niet, maar Ricardo overlijdt en de Mexicaan raakt zwaar gewond. Terwijl hij nog in het ziekenhuis ligt, wordt hij aangehouden vanwege betrokkenheid bij het transport van de partij crystal meth. Eind september wordt ook de eigenaar van het Middelburgse bedrijf aangehouden. De container met stenen en de drugs waren onderweg naar zijn bedrijf. Ja, vandaag werd dus de drugszaak behandeld. Wat is er geëist? Nou, tegen die Middelburger die zijn bedrijf beschikbaar stelde om die stenen zeg maar, naar Nederland te halen, is 5 jaar cel geëist. Hij zegt trouwens zelf dat hij wel wist dat zijn bedrijf gebruikt werd
Ja, voor wat duistere zaakjes. Maar hij zegt dat hij niet wist dat het om zoveel drugs ging. Hij kreeg wel ook een klein geldbedrag voor het gebruik van zijn bedrijf. Tegen de Mexicaan is iets meer geëist, 6 jaar cel. Hij zou echt speciaal uit Mexico naar Nederland zijn gekomen om die drugslading te begeleiden. Zelf ontkent hij dat overigens ook. Hij zegt dat hij hier was voor vakantie. Ja, en hoe nu verder met eigenlijk deze beide zaken? Nou, deze zaak, daar volgt een uitspraak over binnen enkele weken. En de moordzaak, waarbij Ricardo dus om het leven kwam, dat volgt ook later deze maand. Maar dan gaat het nog om een tussentijdse voorlopige zitting. Er zijn inmiddels wel al 2 verdachten daarvoor opgepakt. En die zullen dan voor het eerst moeten voorkomen. Dankjewel, Mercy. Zeeland krijgt als laatste provincie in Nederland een halte van de Flixbus. Vanaf vrijdag kunnen reizigers vanuit Terneuzen met de Flixbus rechtstreeks naar Amsterdam of Den Haag, maar ook naar Gent en Brugge. De internationale bussen stoppen op het busstation bij de Westerschelde-tunnel. Een kaartje van Terneuzen naar Amsterdam kost €14. Ondanks de val van het kabinet zijn de nucleaire plannen voor Zeeland nog springlevend. De HZ wil jonge Zeeuwen voor deze plannen klaarstomen en bood daarom afgelopen maanden een lespakket aan over nucleaire energie. De eerste studenten zijn enthousiast. Safety is the name of the game hier. En zelf ben ik heel erg geïnteresseerd in veiligheid. En ik vind het ook heel belangrijk dat mensen van mijn generatie hier bewuster van worden. Denkt u dat deze studenten er ook echt in gaan werken? Van een paar weet ik dat ze al gesolliciteerd hebben. Het zijn bij EPZ of bij NRG. Stages zijn ook al afgesproken. Dus ja, er zijn er een aantal bij die willen echt verder in deze bedrijfstak. Wat is het interessantste wat je daar hebt geleerd? Dat is toch gewoon de natuurkundige achtergrond achter een kerncentrale. En zou je daar iets mee willen doen? Ja, ik zit er ook zeker wel over na te denken om hierin door te studeren voor mijn master. Er is een prognose gemaakt van de arbeidsmarkt in Zeeland. Een verwachting voor de komende 2 jaar. Het UWV deed dat. En daarin staat dat de economie groeit, dat ook de bedrijven groeien, maar het aantal banen zal niet toenemen. De verwachting is zelfs dat de werkgelegenheid licht zal dalen. Er zijn een aantal sectoren waar de daling te zien is. Denk bijvoorbeeld aan uitzendbureaus, maar ook aan de industrie. En met name in de industrie is wel een interessante om er even uit te pikken. Want dat is namelijk de tweede grootste werkgever in Zeeland. Na de zorg- en welzijnssector. En we zien dat het aantal banen daar licht zal afnemen komende 2 jaar. Niet in alle sectoren zal de werkgelegenheid dalen. Een sector waar de vraag naar personeel de komende jaren juist verder toe zal nemen is de zorg. We zullen zien dat de vergrijzing eigenlijk een dubbele druk, zeker in die zorg, zal geven. Dus enerzijds stromen er relatief veel 60-plussers uit het werkveld in de zorg. Maar tegelijkertijd zorgt een toename van de vergrijzing ook voor extra vraag van zorg. Dus een dubbele druk in die sector. Het UWV probeert samen met bedrijven oplossingen te bedenken voor deze arbeidskrapte en gebruikt daar 3 routes voor. Het breder zoeken naar werk, dus bijvoorbeeld meer naar oudere werknemers. We zien nog steeds dat het heel lastig is voor mensen van 55 plus om aan het werk te komen. Binnen je bedrijf kun je ook een aantal dingen doen. Dat geldt natuurlijk voor elke werkgever, kan het anders zijn. Maar bijvoorbeeld denk aan mensen die vanuit de bouw, maar zo'n mooi voorbeeld te noemen, die zelf versleten zijn, eigenlijk niet meer kunnen werken, maar wel heel mooi iemand kunnen opleiden. Ja, en zo kun je ook goed denken aan hoe hou je je personeel ook binnen. Ja, dat is ook heel belangrijk. Het binden- en boeienverhaal daarbij. Kijk naar contracturen, kijk naar het hybride werken als dat kan in een branche. Zorg voor goede onboarding. Dus als mensen binnen zijn, begeleid ze goed zodat ze ook binnen blijven. Dat zijn allemaal dingen waar een werkgever aan kan denken. Volgens Siepkes gebeurt dat op dit moment veel te weinig en moet er meer aandacht voor komen. De uitstroom in sommige sectoren is namelijk bijna net zo groot als de instroom van werknemers. Het is niet als mensen eenmaal binnen zijn, zeker bij de jongeren zie je toch wel dat ze echt snel rondkijken, denken van nou daar is het beter. Dus we gaan na een jaar weer weg. Dus dat is echt een ontwikkeling die anders is dan vroeger, waar mensen dienstverbanden hadden van 20, 30 jaar. Dus werkgever moet aan de bak voor het personeel. In de studio collega Erik Holm. Ja, Erik, je hebt dus blijkbaar arbeidskrapte in Zeeland. Dus meer vacatures dan werkzoekenden. En de economie groeit. En toch voorspelt het UWV de komende jaren minder banen.
Hoe kan dat? Nou ja, dat vond ik ook wel enigszins een beetje verrassend. Maar dat speelt voornamelijk in de techniek. Kijk, als er geen geschikt personeel of überhaupt geen personeel te vinden is, gaan bedrijven op zoek naar andere mogelijkheden, andere oplossingen. En dan moet je bijvoorbeeld denken aan digitalisering, automatisering. Maar ja, daardoor heb je geen mankracht meer nodig. Er zijn geen mensen meer nodig om dat werk uit te voeren. Nou ja, conclusie, een gebrek dus aan personeel levert in dit geval nog minder behoefte aan personeel op. Ja, nou staat er in dat rapport ook dat de internationale handelstarieven geen positieve invloed hebben op de Zeeuwse arbeidsmarkt. Hoe zit dat? Nou ja, het UWV die maakt zich een beetje zorgen. Die zeggen eigenlijk die internationale politieke onrust, die zorgt voor een hoop onzekerheid hier in Zeeland. Als die aangekondigde importheffingen door Amerika daadwerkelijk doorgaan, dan is Zeeland namelijk een van de provincies die harder wordt getroffen dan de rest van Nederland. En hoe komt dat nou? Zeeland is een van de provincies die het meeste exporteert naar de Verenigde Staten. Maar daardoor dus ook afhankelijk is. Nou ja, hoe dat gaat aflopen op dit moment weet niemand dat. Dankjewel. Het was vrij warm vandaag, 22 tot 24 graden. Vanmorgen was er zon, maar er kwam steeds meer bewolking bij en er stond een stevige zuidwestenwind. Morgen in de ochtend bewolking en lokaal wat lichte regen. In de middag wordt het droog en dan zien we ook nog af en toe de zon. Het wordt wel een stuk koeler. Ja, en dan nog even aandacht voor een kluis die uit het water gehaald is door magneetvissers in Koewacht. Het roept vragen op bij de politie. Het lijkt erop dat ooit geprobeerd is de kluis open te breken, maar het verhaal erachter is vooralsnog een mysterie. De politie hoopt het op te lossen en vraagt mensen die het ding herkennen om zich te melden. Ja, en met die mysterieuze kluis zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.